Tweede horen weer, het is weer eens een beetje. En ik had zwet echt op een recht steen. Wat we even verleden van hier in de studio, de grote studio. We hebben supercorrect de Dubliners live te gast hier. En ik zie gewoon de Dubliners, ja. En ze hebben natuurlijk prachtig, maar al die mooie bekende live nummers supercorrect. Maar dan gaan we naar de Oren Studio. En dan neem je twee gasten mee. Harry de Jong, wint supercorrect nog bij Dubliners. En Wil van der Sloot. Heren, welkom trouwens. Leuk om er binnen even. Ja, dankjewel. Ik heb het idee dat ik eerst langs zou gaan weien. Ik zet me in bedje, geloof ik. Maar ik zou zitten, maar wat kerstens en wat packers dan is Harry. Je kan wel zo'n bedje hier onder het meubel. Zit er laatst ik net in de waai. Nee, daarom. Nee, Harry de Jong, we kennen hem van de man die natuurlijk altijd bij in de uitsturing is. Wil van der Sloot. Wij kennen die als organisator van onder andere het festival. Herinnert u zich deze nog? Een eerste editie weer erin op een jouwer. Dat wie een groot succes nevens mij. Hè? Ja, dat wie helemaal uitverkocht, Willem. Dus dat kon het beter. Al je bands, een beetje uit de regio. En dan jaren 50, 60, wat is de Delft? Ja, dat klopt. We hier in de bandjes, mijn naam bandjes die vooral in Jouren heel populair waren. Maar destijds ook in Heerenveen spelen. Daar hebben toen ik een aantal locaties. Harry Henk, als de Koornbeurs en de Posthuis. Ja, zeker. Ja, Heerenveen hier een hele naam op te houden. Als het om bandje cultuur gewoon in die jaren. Ja. Nee, maar dat wie echt geweldig. Sommige bands die in 40, 44 jaar net maar aan de spelen. En dat hebben we nou haast in Heerenveen ook. En misschien kunnen we daar nog wel wat verder horen hebben. Ja. Maar we hebben alles opgenomen op audio en video. Dus er is een CD-box, een DVD-box, moet ik zeggen, maar een DVD en een CD is erbij is verschenen. Ja. En dat is een grote belangstelling voor. Ja, het wie fenomenaal jong. Ja. Het hoe en wat. En straks op het Heerenveen eigenlijk deel 2, om het zo maar zo te drinken. Daar krijg je het verhaal nog wel even van. Even jongens, de Dubliners. Dat is toch fantastisch, hè? Kikken. Ja, zeker. Schitterend. Ja. Wat een liefhebbers. Het straalt ook muzikaliteit en gemoedelijkheid uit, zeg ik altijd. Een dodelijke combinatie haast, hè? Nou, dat kan je zo zeggen. Maar ik heb de indruk, want toen ik nou eens even CTN, zij heb ik helemaal geen opvalling. Hè? Want elke traditionele Ierse folkmuziekband klinkt anders dan zij. Ja. Zij hebben iets wat geen enkele oren Ierse folkband heeft. Zij hebben dus eigenlijk helemaal geen navalling gekregen. Ze zijn nog gek zo uniek als 50 jaar in. Ja. Ik wist echt je natuurlijk voor het eerst een LP van hun kocht. Toen ik helemaal... Toen jij ik iets in hun muziek, wat ik de familie eigenlijk nou weer terug. Dus ik wist echt, ik ben nou hier aan het zeggen, dus stel je maar op. Ik kan net zo goed rekenen, dus ik weet het net. Nee. Het is mij eerst, maar het klinkt toch, nog die vibe, die vitaliteit zit er nog steeds in. Ja, het is heel bijzonder om er live bij te wezen. Dat vond ik heel speciaal. Ja, en vooral zo'n setting als dit. Ik bedoel, ik ben dan in de gelukkige omstandigheden dat ik dit werk doe. Ik bedoel, daar ben ik heel dankbaar voor. Maar dit is ik er oor, zo'n studio. Het is mijn heel iets publiek even. De man binnen. Stiet net op een groot podium, maar nog zie je 1000 man eromheen. Hè? Ja, precies. Het is een heel wat sfeerke weer, hè? Heel intiem. En ik mooi dat ze een oren vol spelen gewoon. Want dat is natuurlijk, daar ben even daar ik de krent nu te pakken. Ja, deze komt in het boekje van zeker vooral nooit weer vergeten. En Bouke Alvera weer even waarom jongen. Helemaal goed, hè? Ja, prachtig nou. Gaan we toch in Friesland rond te rennen, dit soort man. Hè? Die geweldige pophistorie. Ik mag hun meenemen, want zo'n Bouke die kennen een boekskroer te jaren met je maat dik, hè? Ja, daarom natuurlijk. Nou, ik heb inderdaad hier een heel wat afstand van Bouke. Dus ik ben heel wat met hem op paar geweest. Maar dat waren toch geweldige avonturen en geweldige artiesten die we dan toch in de herinneringen opzocht hebben. Ja. Van Jerry Lee Lewis, dat is natuurlijk helemaal historisch. En Lotus hem. Ja, maar toch, je hebt met B.B. King, met James Brown, met Ray Charles, nemen ze alleen maar op tour. Santana, Fats Domino. Carlos Santana. Fats Domino, uniek. Ja, en dat is prachtig. Een eenvoudige jongen uit Snits die dat al even van me aan de kriegen heeft. Wij doen even waarom in de tijd. Wat ik heb in plaats van 4 minuten zocht, wil dus hij is meest Demble even draaien. Please don't go. Waarom? Nou, het is natuurlijk een geweldig nummer uit de 60s. En als Jost wat die bands voor hits zien. En hoe die verdere historie van Dem zich uitbreiden heeft. De zanger Van Morrison. Nou, daar hoef je verder niks over te vertellen. Nee. Maar dit was echt het begin van Van Morrison.
baby, please don't go. Baby living on that midnight train, and I'm crying. Baby, please don't go. Oh, baby, please don't go. Oh, baby, please don't go down to New Orleans, you know love. So, baby, please don't go. Yeah. Walk along, baby, please don't go there. Oh, all right. Damn, and baby, please don't go. Waarom we draaien het? Nou, in ieder geval omdat we 2 heren hier in de studio hadden die alles te krijgen hebben met het reunieconcert. Komende snij we het houden op het Jereveen. Had ik de mooie titel herinnerd u zich deze nog. Dekt absoluut de lading natuurlijk, want je hem echt waarom in de tijd. Onder andere met Armand. Had hij een boom met Jereveen of had je hem gewoon een lekkere headliner nodig, jongens, uit die tijd? Nee. Wij gingen gewoon een naam nodig die nog steeds een bekende klank heeft uit die tijd. Ja. Het is een... Gaat er wel eens op het Jereveen spelen trouwens? Ja, zeker. In de kroeg, in een Helis kroegje van... hoe heet dat? Dus, nee, net de Skoffel. Ik kan ze gauw net op een naam komen, maar een Helis kroegje had hij inderdaad wel eens spelen, ja. Ja, geweldig. Ja. Stel nog wat dan op het lijstje. Canyon, The Yards, Blue Horizon, The Phantoms, 013 en The Alley Cats. Wil ben dit al je naam die dan van het Jereveen komen? Een aantal wel. Canyon en The Yards. Of in ieder geval The Yards. Dat is sowieso een authentieke Heerenveense band. Krijg als Blue Horizon. En O13 en The Alley Cats. Hè? Ja, klopt. Dat ben alle jaar geboren en getogen Heerenveeners. Dat klopt, ja. En Canyon, daar zitten dus ook Heerenveense muzikanten in. En een aantal uit Wolvengeer. Ja. Dat wie weer een afsplitsing van de legendarische... Artikel 461. Staat daar weer de naam van de band. ja, mooi. Ja. Heel pro in de muziek wil ik wezen. Bands die net met door. Ik zit net in alle geval, maar vaak lezen er liedje ergernisjes, ben ze uiterlijk spotten. Hoe zie je dat bij deze band? Moest niet hem nog dingen... hoe zou ik het zeggen? Goed praten, uitpraten? Moest het nog wat bij elkaar masseerd worden? Of voelde dat woon ze al je voor ten dag? Ja, maar deze man ben al op een dermate leeftijd dat ze zich net alles meer herinneren. Dus de ruzies en zo van vroeger, dat ben je al even hier. Nee, maar muziek emotioneert bij elkaar. Ja, daarom, natuurlijk. Dus het enige wat naar hoe blauw nu dit hier, dat is dat ze samen zelf muziceerd hebben. Ja. Een van de muzikanten die ik vregen heb, ik zal zijn naam nou even net nemen om bij mij te doen, die zei, oké, dan stel ik 1 restrictie. Als het maar gezellig is. Ja. Nou ja, dat zei er weer alles. Hè. Ja. De liefde van muziek komt er even boven. Ze zijn het uiteraard net verleerd. Nee. Dus ik ken alle keer aan spelen. Maar dat is eigenlijk de basis. Ze hebben er weer opzocht en ze spelen je weer voor het lieve vader aan wij. Ja. Hoe ga je dat horen, Willem? Ben je echt naar die meeste tag hier? Of ga je gewoon in je bellen? Van, wil je die band weer eens tot leven roepen? Hoe ga je dat organiseren? Nou, we zijn, Harry en ik kennen elkaar al heel erg lang. En toen hebben we nog een aantal jongens bijzocht. Henk Kuiper, Jurjen van der Hoek en Otto van der Heijden. Henk Kuiper die speelt in Blue Horizon en Otto van der Heijden is een bekende Heerenveense drummer. Die speelt in Canyon and the Yards. Dus dat we hier een muziekdenktank, zeg maar. En dan ben we een keer of zo'n 8 bij me aan de geweest op toontjes de meetjes. En dan hebben we zo van, nou, is dit leuk, is dat leuk? En kerst die nog en worst die eens benaderen. En zo is het een beetje begonnen te rollen. Ja, leuk lieke bij dat. Ja, dan komen we die verhaal van vroeger weer op tafel. Ja, jongen. Er zijn mensen bij die rijden nooit weer uit verteld hoe vroeger. ja. We zitten
dat ene is echt beroep, ja, uitzondering deel, maar over het algemeen is er geen enkele beroepsmuzikant uit voortkwam. Het is al keer jeugdzonders geweest, zeg maar, dat ze spelen hebben. Ja. En het leuke is, maak ik even mij Willem. Ja, toen sommige mensen die hebben dus Likos destijds in jou 44 jaar met mij aan de spelen. En die doen gelijk verslag van de eerste repetities. En die zeiden van, nou, het was echt geweldig. Nou, en dan kom ik die oude verhalen van vroeger weer waarom. Want sommige bandleden die zijn vertrokken naar Maastricht of Amsterdam of Zwolle. Dus ergens midden in het land een studiootje hier en repeteren. Ja. En ja, dan is gewoon dat ze er echt nog doen. Hè. Ja, fantastisch dan. We zijn ook er net een echte professionele muzikant uit voortkwam. Maar hoe vind je ben die bands op zich welkom in hun tijd? Wie het regionaal? Kwamen ze Heerenveen nog uit? Wie het provinciaal? Friesland? Of hadden ze echt landelijk nog wel wat dingen, Harry? Nee, deze generatie had landelijk nooit meespelen. Dat kwam eigenlijk Friesland natuurlijk. Dat gewoon een beetje terug Friesland heen. Ja. Maar zo de generatie die daarna kwam, onder leiding van Jos Haier, Social Security. Ja. Dat wie beetje de Friese Bries, hè? De Friese, die gewoon mij in de Friese Bries. Die landelijk had hij wat voorsteld. Ja. Maar deze lichting van jaren 60, jaren 70, dat is puur, zeg maar gewoon lokaal blauw. Ja. En toch markeren dragen muzikaal niks aan. Dat zit al wel lekker in mijn wanden. Ja. Wil, du hast op jou al jaren georganiseerd. En dit is ook deel 2 dan op het Heerenveen. Waar leidt in jeugd qua popmuziek? Wie dat op het Heerenveen of op jou of op een hele hoge plak? Jouweren, hè? Ja, we gingen de legendarische bovenzaal van Rob van der Wiska. Ik weet toen 15, dus het wie jochetje 66. En elke sneun kwam de beroemde Nederlandse bands. Krijg Q65, de Outsiders, QB and the Blizzards, Armand. Ja. Boudewijn de Groot, noem ze maar op. De Motions, dat wie echt elke snaart een beetje feest. Ja, was nog wel een beetje hard op jou, hè? Dankzij Jan de Boom, hè? Die zette nog wel eens wat Excelsior bands del. En die had goede contacten. Maar best vaak wel afhankelijk van dat soort mensen, hè? Die het in zo'n relatief lidsdwarp wat leuke namen del zetten. Ja, klopt. Ik vreemd me trouwens nou al wat het wel goed is. Dat het op snaart een beetje wie. Maar volgens mij wie het sneurt te jong. Maar dat weet ik net echt exact meer. Maar je steekt via het op een gegeven moment. Ja, maar wel ik een dagje al. Ja. Past helemaal in het stijltje van het herinneren zich deze nacht. Ja. Ze herinneren zich niks meer. We gaan even draaien van Small Faces. Dan hebben we even wat oors. Ekkel trouwens in mijn ervaring met een belly even met Lenny Koer. Want die komt het komende weekend in Friesland en had een album uit. Is 30 hier onderwijs, maar haar muziekcarrière is de belly even mij. En dan geven we dan terug mee herinnert u zich deze nog. Ja, de Small Faces hebben we kleerst in, Willem. En wist waarom ik deze plaat uitgekozen heb? Nou, vertel eens. Hij is van Zo'n 60 en dit is eigenlijk een van de eerste platen waar het zogenaamde facing in voorkwam. P-H-A-S-I-N-G. Lees even uit. Nou, dat is een soort van straaljagergloed, zoals het straks voor jaren. En dat doen ze toen heel vernuftig om bij de sporen uit elkaar te heljen, 180 graden te draaien en weer samen te voegen kwad zijn. Maar dan krijg je een heel bijzonder effect. Letter is Eruption van Eddie Van Halen in 76. Daar is ik die facing in gebruikt. Maar dit weer toen al in zo'n 60. Over bridge of sights, to rest my eyes in shades of green, under dreaming spires, to Ichiku Park, that's where I've been. What did you do there? What did you feel there? Well, I cried. But why the tears there? Tell you why. It's all too beautiful. It's all too beautiful. It's all too beautiful. It's all too beautiful. I feel inclined to blow my mind. Get up, beat the ducks with a bun. They all come out to groove about, be nice and have fun and listen. I tell you what I'll do. What will you I'd do? Like to go there now with you. You can miss out school. Won't that be? Why go to learn the words of who? What's it do there? We'll get high. What will we touch there? We'll touch the sky. But why the tears there? I'll tell you why. It's all too beautiful. It's all too beautiful. It's all too beautiful. It's all too beautiful. I feel inclined to blow my mind. Get hung up, beat the ducks with a bun.
they all come out to groove about, nice and have fun in the sun. It's all too beautiful. It's all too beautiful. It's all too beautiful. Ha! It's all too beautiful. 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 Small Faces. En inderdaad, wat een gekmakend geluid trouwens. Maar wel heel mooi dat ze dit hierin verwerken hier in Itchy Coo Park, maak het even goed uit. Harry de Jong en Wil van der Sloot zitten in een organisatie. Die hebben al die bands weer een beetje bij elkaar gebracht. En hun hart, denk ik, snij ik even niet op. Maar al die prachtige mooie beats bands. Wil, welke band is het meest nieuwsgierig naar jezelf? Nou ja. Welke prikkelt het meeste nog qua nieuwsgierigheid? Ja, daar ken ik op dit moment net de voorkeur. Nee, gewoon alle keer het sfeerke bij elkaar. Ja, en de meesten, de vrienden van toen bij me aan het treffen. Want ik denk dat dat ook een heel belangrijk aspect is, Harry. Hè? Ja, zeker. Het is eigenlijk een soort reunie voor het publiek. Hè? Nou, iedereen die ooit jong geweest is in Heerenveen in de jaren 60... ja, die moet eigenlijk de jong van zijn leven hebben als je dit al weer meemaakt. En natuurlijk de burgemeester, die doet ik even hut mij, want die komt... op een originele poeg komt hij het podium op zee. Oh, geweldig. Ja. Hij staat het publiek in, weet ik veel. Maar hij komt in ieder geval op een poeg komt hij binnen. Dus dat is wel helemaal in stijl. Even naar die bands nog. Kun je een beetje omgaan wat voor soort muziek dat is? Rent het heel beduidelijk hoor? Of is het al een beetje in dezelfde sfeer? Nou, ik denk dat de muziek van Canyon, The Yards en O13 ongeveer wel een beetje in hetzelfde genre lijkt. Blue Horizon is wat een bluesband. Nou ja, Armand, die kennen we natuurlijk. Ja. De onverslijtbare hippie. The Phantoms komen trouwens uit Lauwert. Daar speelt onder andere Frans van der Borg mee. Die vroeger keyboardman weer van een toch wel een bekende Nederlandse band, Road. Ja. En dan de Alley Cats, dat is een trio. Mensen binnen massief fjouwen, meen ik. En dat is echt de originele rockabilly. Ja, die binnen, dat is een band die nog steeds wel actief is. Oké. Dus die... kennen wel een hele goede show. Dat wordt een prachtige dag, jongens. Even naar de zakelijke punten. Hoe laat is het eigenlijk en waar is het op het Heerenveen? Ja, het begint om 4 uur 's middags en het is in de feesttent op het bij het parkeerterrein bij het Abelense stadion. Okay. En daar staat een grote feesttent en daar is een jongen eerder het Oktoberfest houden. Ah. Dus dan is de tent in ieder geval al helemaal... inwijd. En hoe laat begint het snijden? 4 uur. 4 uur de middags. Ja. En tot hoe laat doet het? 11 uur. En wat kost het? 14,50. Nou, je bent nog goed keper dan Lenny Koer. Ja, de troubadour. Ja, ik ben 2 kwartjes goed keper ik nou. Dan wordt nooit dan meer. Verstaan bands, wat was dan meer inderdaad. Ja. Nee, maar ze moeten maar even op onze website zien. Hè. Dus daar kun je dus kaarten online bestellen, de zogenaamde e-tickets. En daar staan ik alle voorverkoopadressen op. Nou, dat is reunieconcert.nl. Duidelijk herkennen, dat maakt niet. Snijdenmekje vanaf 4 uur in de feesttent bij het Abelenstra stadion. €14,50 via internet. Dus te bestellen reunieconcert.nl. En ik neem dan maar eens even van de Dam. Die meesten denken, oh, kijk die nog van vroeger. Ja, Canyon, The Yards, Blue Horizon, Armand, The Phantoms, 013 en The Alley Cats. Komt er nou nog een tweede editie ergens oors? Wil over het heim in de Holland? Nou, ik kreeg een leuk peteer met Bouke Algera op een gang. En Bouke zei, nou ja, en dat is ik zei. Dit concept kerst eigenlijk in elk plak wordt waan. Drachten, Lauwen, neem maar op. Dat maakt het niks uit. Nee. En zo zei het, Bouke is een snitser. Dus in die periode, in 60, 70, winnen ik beroemde snitserbandjes. Dus misschien kunnen we daar nog eens een keer een grap van in de veemarkthal. Ja. Nou, dan kom je maar eens even del. En dan zullen we dat zeker even natuurlijk vertellen in Jerlitten. Ja. Jongens, wij maken nog wat vrijkaarten. Je hoort hem al voor het jaar, begreep ik. Dus, absoluut. Wat zullen we even doen? Maar we hebben in je vraagje bestellen. Zullen we in je vraag doen? Stel een vraag, jouw er antwoord op. Stuur het vooral naar, wat zullen we doen? NW, Noordwien of door je? Ja, doe maar niet. Oké. NW.Friesland.nl voor vrijkaarten voor het Reunieconcert voor komende Stijn. Je krijgt het waar als je het goede antwoord op deze vraag gaat. Heren, kies even niet in uit. Ja, zal ik... de laatste maar. Zal ik een hele moeilijke vraag stellen? Ja, de laatste graag. Hoe heette de roemruchte koffiebar in de jaren 60 in de Kerkstraat en Heerenveen? Nog een keer. Hoe heette Hoe heette de roemruchte koffiebar in de
jaren 60 die in de Kerkstraat in Heerenveen stonden? Dit is een moeilijke vraag, maar meestal mij een goed die adet al te volle dronken hebben in hun leven, die hebben nog wel vast een herinnering die Safia terug dat ze dat nog wel weten. Ja, winterkaarten kun ik nog hier meenemen. En mooi jou ik wel een paar kaarten voor dezelfde vraag zet ik er voort maar even bij. nw@omroepfriesland.nl. Hast u die vraag nog bij gewoon Harry of net? Ik heb nog een hele mooie vraag. We zitten al in de auto. Dus ja, daarom. Ik zal die vraag nog even herhalen. Ja. Men kan voor deze vraag het zien en kaarten krijgen als men een goede antwoord weet. Wie werd waar geboren en hoe heette hij? Oh ja, die wordt zien in Kaartenburg. Goed jongens, ik hier nog een plaatje. Want Ivo Poelsman besluit de show altijd, maar toch wel hectiek is zijn bijdrage helaas van Joert verdwenen. Dus ik hier nog een plaat van hem te staan. En die kijk nog even draaien. Hoe is mogelijk? Queen, Cream, White Room. Waarom? Hast er een speciaal gevoel bij? Ja, dat is een typische zijn jaren 60 plaat. Hè? De jukebox hits. Hè? En net te vieren de bakermat van de beroemde Eric Clapton. Ja. Dus, de grootheden in de muziek natuurlijk. Ja. Hast hij al eens troffen trouwens? Een van Cream of Eric Clapton zelf? Hast hij hem wel eens interviewd? Nee, Clapton het wel eens in Heerenveen spelen in Tjalf. Ja, ik heb nooit face-to-face heb ik mij aan mijn tafel zetten. Nee, dat is een van de weinige grote namen die eigenlijk net in mijn boekje staat. Ja, maar ja, goed. Ja. Met al die wat de wensje in opbloeien natuurlijk. Ja. Goed jongen, en vind je er nog leuke ontmoetingen in de komende tijd, Harry, of net? Ja, daar zitten we even alles aan te komen. Ik ben een paar weken zit ik weer in Ierland. Mijn tweede land natuurlijk. Wat wil je nog meer? Van wat artiesten zei. Ja, er stiet nog wel leuke dingen weer in mijn boekje. Maar goed, dat bewaren we alle keer tot het prachtige programma De Plaatwerkers. Maar Harry de Jong op mijn dit beetje. Ik ken hem wel uit de kop. Mooi. Heren, nogmaals bedankt. Goeie reis waarom aan Succes Komende Snijn. Reunieconcert.nl van meer informatie en kaarten voor het festival. Herinnert u zich deze nog Komende Snijn dus bij het Abeletse K. Stadion in. Nee, ik hoor hem. Wat ik nou krijg, zei die vraag, dat wie een grapje. De echte vraag, ik kan me heel snel nog even doen. Hoe zit de koffiebar die in de jaren 60 roemrucht wie in Heerenveen? Er staan in de Sjerkenstrudder. Hoe zit die? Dat wie de echte vraag. En www.friesland.nl voor twakaarten. Heren, bedankt. Dank je wel. Zullen we wel even in stijl eindigen? Super. Cream, White Room en mooi bij weer natuurlijk bij Noorderwien. Graag gedaan. Hoi. Contentment. I'll wait in this place where the sun never shines. Wait in this place where the shadows run from themselves. You said no strings could secure you at the station. Platform ticket, restless diesels, goodbye windows. I walked into such a sad time at the station.